Deze reusachtige botten werden ontdekt door enkele inwoners van een dorpje in Bulgarije. Вчера един човек от село Оряхово се е обадил и заедно и с кметиците всъщност казаха, че виждат може би кости на древни животни. Het zijn de botten van een mammoet. Die lijkt op een olifant met een slurf, grote slagtanden en veel haar. Hij leefde in de prehistorie en stierf 4000 jaar geleden uit. De botten lagen op de bodem van de rivier de Donau. Защото това ниво на реката сега е в Дунав, но в предишни столетия, хилядолетия, вероятно е било блато, откъдето всъщност този мамут е умрял на едно място. Но това ще знаем повече, като отидем пак. Experten zeggen dat er al zeker 2 slagtanden, een onderkaak en een rib liggen. Die gaan nu naar een museum. Het is heel uitzonderlijk dat zo'n skelet gevonden wordt en dat heeft alles te maken met de droogte. Het heeft de afgelopen maanden zo weinig geregend dat het water in rivieren in Europa heel laag staat. Hey, super tof dat je deze video al bekeken hebt. Als je hem leuk vond, geef hem dan zeker een like. En wil je nu nog meer zien? Check het dan gewoon hier.